dan mogen we weer nu voor de allerlaatste keer het weer voorspellen. Ja. We zijn namelijk heel groot dat we echt deze geweldige hittegolf hebben mogen presenteren. En we hopen dan natuurlijk ook dat je na de sfeer genoten hebt. Dan de vooruitzichten. Binnen blijft het droog vanavond. Al kent je het zo naad, zo laat en zo zaad maken als je zelf wilt. Ja, het kwik gaat nog één keer naar hoge temperaturen stijgen. Daarna gaat het weer terug naar een aangename 21 graden. En dat met een drankje in de hand moet het nog best te doen zijn. Maar we gaan nog één keer metnemen. Dit is de finale van ons revue 2017. Wat een weer! Ja, dames en heren, dit horen dan alle medewerkers van Oosterrue. Maar we willen er toch nog een paar bedanken die op hier nog niet gezien hebben. Dat zijn de mensen van het licht en het geluid die wat daarboven zitten. Dames en heren, hartstikke bedankt. De mensen van het orkest, nogmaals bedankt. Onze presentatoren, Koen en Ellen. Ellen en Koen. En dan de twee mensen die wat ons alles aangeleerd hebben, wat hier vanavond op de plank is geweest. Dat is ons koordirigente Ankie Dormans en onze regisseuse Rini Jalai. Is nog de morgen vanavond.
Ja.